Je hebt wel eens momenten dat je denkt, wat gaat voor dat, het is weer onrustig. En de ene keer viel ik het wel en de andere keer viel ik het dus net. Klaas van der Ploeg uit Haans had een tikjende tietbom in zijn lichaam. Het is de erfelijke hetziekte PLN. Door een flater in het PLN-gen werkt het het net goed meer. En dat kan leiden tot hertfalen en hertritmestoornissen. Het jouwt Klaas een ongemakkelijk gevoel. Ja, onrustig. Onrust en prikkelingen op het borst. En gevoelig. Klaas had er al hertkwalen en kreeg ook nog eens nierkanker. Dat hij op PLN komt, tot zijn zo'n zeer. Toen hij die kanker had, Dat is natuurlijk een hele moeilijke tijd van je best. ja, toen hebben ze eigenlijk die doktoren gezegd van ja, je leeft in je extra tijd. En dat is nog steeds. PLN ontstierst aan zo'n 100 in Friesland, maar een genezende behandeling is er nog altijd net. Zo'n 15.000 mensen gaan naar alle gedachten PLN, vaak zonder het te weten. Wat maakte jou onpassen in jouw duistere libben? Nou, onpassen klinkt net echt zezen, maar je bent er wel beperkt. Je doet toch minder conditioneel. Heb ik daar gewoon een knauw van gekregen wel. Dat wel. Mensen met PLN hebben 50% kans om het trots te gaan aan haar baan. Klaas had het ek trojoen om 2 van zijn 3 zwan. Dus toen kreeg ik samen met mijn andere broertje, hebben tegelijk een bloedonderzoek en alles gedaan. En toen kregen wij te horen tussen kerst en oud en nieuw dat ik het niet had en hij wel. Dus ja. Dat leek het me heel dreig, had je dat Ja. leren. Ik was blij dat ik het niet had. Maar ja, je weet wel van, nou ja, hij heeft het wel. En ook omdat ik heb een zoon en dan van 14 en dan denk ik, gelukkig, hij heeft het niet. En mijn dochter die heeft het dan ook niet, omdat als ik het niet heb, ja, dan kan het niet overgedragen worden. Dus ja, aan de ene kant ben je blij en aan de andere kant denk je, kut. Hij heeft het wel. En maakt het dit het ex-weer dat je zelf ek wist dat je PLN hast? Nou, dat minder. Ik heb van mezelf zoiets van, ja, ik doe mijn ding en eigenlijk ben ik er dagelijks niet echt mee bezig. Elk jaar een APK'tje en als het nodig is, dan kunnen ze wat doen. En dan is het mooi dat je ziet bij je vader dat ze wat kunnen. Ja, dat is het eigenlijk. Maar om me er dagelijks mee bezig te houden, ja, liever niet, nee. En hoe is het voor jou om nou te weten dat er echt 2 van jouw zwan binnen die dit ek ha? Ja, nou, daar ben je soms ook wel eens mee bezig. Dat knaagt ik wel eens om je. Ja, je vindt het net leuk. Dat jij die ballonnen of Hans afpakte. Erik vreeg in september zijn vriendinne Nathalie te houden op het circuit van Zandvoort. Voor de eerste keer waar de tikkende klok challenge houden, waarbij kuiders en dravers hield op helje voor onderzoek naar PLN. Want hoe wichtig is het dat die onderzoeken er komen? Ja, er is nog zo weinig is erover bekend. Ja, wij zelf weten eigenlijk niet eens wat het precies inhoudt. Dus dat zegt voor mij al genoeg dat er veel meer onderzoek moet komen. Want er zijn zoveel mensen die het waarschijnlijk hebben. En ja, dat weten we allemaal niet.